De tekst The Refugee Crisis and Fear, Populist Politics and Media Discourse van Peter Gill behandelt de representatie van vluchtelingen in Australische nieuwsartikelen. Uit het onderzoek blijkt dat deze representatie gekenmerkt wordt door een grens te trekken tussen het thuisland en de asielzoekers, oftewel de ander. Dit komt vaak voort uit angst. In dit video-essay zal onderzocht worden of dit ook het geval is bij Nederlandse televisieprogramma's, aan de hand van het opmerken van saillante formele aspecten. Specifiek zal er gekeken worden naar programma's die de huisvesting van asielzoekers in Nederland behandelen. In de tekst wordt voor een groot deel aandacht besteed aan de waarborging van de nationale identiteit en het uitsluiten van alles dat hier niet binnenpast, omdat dit als bedreiging gezien kan worden. Dit is ook te zien in het programma Pauw, waar Fred Teven te gast is om tezamen met inwoners van dorp Oranje te praten over de komst van een asielzoekerscentrum. In de editing van dit item is te zien hoe er tijdens het praten over de vluchtelingen veel wide-angle shots van het Nederlandse landschap achter elkaar zijn gezet, hetgeen een rustige uitstraling geeft. Zo wordt het beeld van rustig Nederlands geschetst, dat verstoord kan worden door de komst van asielzoekers. In de studio wordt de nadruk steeds gelegd op de stem van de inwoners van Nederland. In de mise-en-scène bij de keuze van de stils bijvoorbeeld, met beelden van de gemeente. Bij stils waar de asielzoekers worden getoond, is alle kleur uit de foto gehaald en keren ze de rug toe aan de mensen in de studio. Maar bij de stils, waarbij de stemmen van het volk tegen de asielzoekers worden getoond of de gemeente zelf wordt laten zien, zit wel alle kleur nog in de foto. In de cinematografie wordt de aanwezigheid van de gemeentebewoners steeds waargenomen. Wanneer Jeroen Pauw met Fred Teven praat, zijn er in het frame steeds bewoners van Oranje te zien, die sterk uitdragen tegen de komst van de hoeveelheid asielzoekers te zijn door hun meegebrachte bordjes. Door deze keuze van de shots lijkt Teven als deskundige ingedampt te worden door de bewoners van de gemeente. Door dit te doen wordt de bescherming van de gemeente en het land versterkt en worden asielzoekers automatisch als de andere groep weggezet. Het wegzetten als andere groep is ook te zien in de uitzending van Nieuwsuur, die de aanwezigheid van asielzoekers in Weert en Wenrij bespreekt. Anders dan in Pauw vindt een deel van deze uitzending plaats op straat. Hier zijn daadwerkelijk ook asielzoekers te zien, maar deze zijn in tegenstelling tot de geïnterviewde bewoners van de gemeente alleen te zien in longshots of extreme longshots, waardoor ze ver af lijken te staan van de rest van de gemeente. Hierbij wordt ook vaak de rug naar de camera gekeerd en ze worden niet in hun volledige gelaat getoond en ook wordt hun stem niet gehoord. Dit is zelfs te zien in het aansluitende gesprek in de studio, waarbij de presentator een asielzoeker letterlijk de rug toekeert. Bij de introductie van de asielzoekers en ook tijdens het gesprek in de studio wordt bij benoemen van de asielzoekers telkens shots van hekken en tralies getoond, wat een grens aangeeft, maar ook de asielzoekers als een gevaar portretteert. Ook worden ze vaak in een closed frame getoond. Al deze formele aspecten duiden aan dat deze asielzoekers minderwaardig zijn aan de autochtone inwoners van de gemeente. In een uitzending van Nieuwlicht, waarbij wordt gesproken over christenen die uitgeprocedeerde asielzoekers opvangen, wordt duidelijk dat asielzoekers vaak als de ander worden afgebeeld. Net als in de tekst wordt Nederland als een barmhartige natie getoond, die het opneemt voor asielzoekers die het minder hebben. Er is hier echter een groot contrast te zien tussen asielzoekers en de autochtone Nederlander. Ten eerste wordt de mening van het Nederlandse volk vooropgesteld, door het editen van de meningen van Nederlandse burgers bovenop de gefilmde situatie van asielzoekers. Ook is er bij het filmen van de asielzoekers backlighting gebruikt, waardoor de gezichten onduidelijk te zien zijn. Dit in tegenstelling tot de high-key lighting in de felverlichte studio, waarbij het gezicht van de deskundige en de presentator goed te zien zijn. In de studio worden de presentator en de autochtone Nederlanders vanuit een shoot-angle op eye-level gefilmd. Bij de opvang van asielzoekers worden daarentegen longshots, closed frames en zelfs high-angles gebruikt om op een neerbuigende manier de beklemmende situaties van asielzoekers aan te geven. Dit is ook terug te zien in een uitzending van RTL Late Night. Wederom worden er high-angle shots getoond van de onveilige en chaotische tentenkampen waar asielzoekers verblijven. Evenals shots in slow motion van de geëmotioneerde asielzoekers, alsof dit een dramafilm is. Hierna wordt overgeschakeld naar de studio om te praten met de mensen die zich over deze asielzoekers ontfermen. De studio is gevestigd in een luxe hotel met zachte banken en een tafel waar volop eten te zien is. Dit suggereert een contrast met de getoonde armoedige situatie van de asielzoekers. Al de formele aspecten in deze televisieprogramma's staan in verband met het centraal stellen van de eigen natie, maar bovenal valt op dat het alles leidt tot het aldoor aangeven van een scheidslijn tussen Nederland en asielzoekers als buitenstaanders. En hierom worden ze net als in de tekst van Peter Gill vaak afgeschilderd als de ander.